De soortenrijkdom van dit gebied is ook goed terug te zien bij de kevers. Er zijn hier ruim 1400 soorten te vinden. Dus je gooit hier, ja, je kan er van alles in gooien. In dit geval gooi ik er dood gras in en wat dode bladeren. Je kan er ook mos in doen of boomschors of wat dan ook. En vervolgens ga ik met een soort roerbakbeweging dat in beweging brengen. En alle kevertjes die vallen door het rooster en komen hier terecht. Ik doe dit mijn hele leven al. Roerbakken met een keverzeef. Overal ter wereld tegenwoordig. Maar nog steeds ook op de plek waar ik begonnen ben, ja. Want als brugpieper ging Menno samen met wat klasgenoten en zijn biologieleraar in het weekend naar het Forensduin voor veldonderzoek naar kevers. Nu besef ik hoe bijzonder dat was. Toen was het gewoon, ja, wij deden allemaal natuur, dus hij ook. Vanaf dat moment ging ik me specialiseren in kevers. En dat is helemaal uit de hand gelopen. Dus ik ben eigenlijk het grootste deel van mijn middelbare schooltijd ben ik bezig geweest met een grootscheepse inventarisatie van de kevers van de duinen van Voorne. Dus dat heeft uiteindelijk een hele lange lijst soorten opgeleverd. En een grote collectie die nu in Naturalis staat. Er zit toch wat in. Ze zien lekker meer een beetje op oorwormen dan op ja, op kevers. Ook qua lengte inderdaad. Ja, precies. Nou, nu heb ik er 2 loopkevers bij gedaan. Die gaan ook meteen veel harder. Ja. Er zit er eentje hier tegen de rand aan. Deze kortschildkever hier links, ik weet niet of je die kunt zien, die links langs de rand loopt. Dat is wel een leuke, dat is een rugule soort. Die hebben een hele grote kop met grote bolle ogen. Nu dat te zien is. En hier zit die haarvleugelkever, dat is een van die kleinste kevertjes van Nederland. ...40 jaar later herhaalt Menno het onderzoek van toen. Opvallend is dat er zo'n 250 soorten zijn verdwenen. Soorten die verdwenen zijn, ja, dat zijn vooral soorten van voedselarme terreinen. Schrale vegetatie, die vind ik niet meer. Maar er worden ook 250 nieuwe soorten gevonden. Verbaasde me hoeveel soorten dat zijn. Die ik eigenlijk niet verwachtte, ik gewoon niet paste bij mijn beeld dat ik had van de keverfauna van Voorne. Allemaal van die binnenlandsoorten, van die Limburgse soorten noem ik ze. In die tijd moest je naar Zuid-Limburg om ze te zien. Die zitten nu gewoon hier in de duinen. Dat zijn loopkevers, ze zijn nogal dik. Kort en dik. Dat zijn echt beestjes die in het strand graven. Die in gangetjes leven. En dat kun je ook zien, ze hebben hele brede voorpoten met veel tanden eraan. Een soort molle klauwen eigenlijk, maar dan in het klein. Ik heb er een paar kortschildjes nu ingedaan. Dat zijn nu langwerpige, zwarte. Dat zijn ook echt strand kortschildkevers. Dus het is extra leuk dat ze terreinen onderzoeken